artimang, lukumang, nana sa saba yokoromowe wato wala mala. Anyung su sarana safe sa de ni foroisi gadri actor toy mispe de afi ari bani of isturu de koteki kik i boroko lekker. Ja, da je verstand dat mis don jasom en fosmi karam haf mi kom. Me baro di not go mit zuid, us go mit west. Mis podef mama serdam. Da fu koteko ki. Na mis don janga bra rut. Ja, masargamo tilo di baka huchade prispar nyusu leksay taki. Maar volgens mij begin maar bar alla de sternama odi de diaspora alla maseta in het buitenland. We bardo odi en we accident leksa masargamo ba fu harde stura de banyi. Want tide of taktori safe zijn sernang en ook toesani sang sakba en bepaalde maar vergide to dat hij dat we charen ook toe voor de mas sabdak dis na ato dis na juist to. Ja, zo masargamo. Ja. So, we artimang lukumang mi abuang voorbeeld to doen. If you want to ogripchin wa also, kono tak na ogripchin, ma ala depchi ab de eji mening. Da mamanga papas dong, da de kar depchi kopota wang, tak yere no, wo tak overa ala de libi, sufawo ye puser fawo duasani. Da wano kan jompok moto uit de band, vind tak en ogodu en eji sani. Ima begrijpen af is Ja, we begrijpen zeker. We begrijpen zeker, ja. Je verstaan? Ja, ja. Dus dan hoe we gaan naar grofpisi. Terwijl Masaralanti, de bezig in het tripartite overleg. Met me leggen aan die sipje morgen beter uit. Het tripartite overleg, dat want taki bedrijfsleven dat want say, landit napa want say, nanga vakbeweging napa want say. Dat want tak ala worko man bondru konja, ala de man die ab bedrijf bondru konja en garanti defeng. Ja. Dus mana garanti moet zorgen taki nanga VSB, nanga vakbeweging, fuchari a ivo weg kon ina libi makandara. Funo siti a economie. Funo chari taki want we libi no een tenf crisis. Dus dat de man potte edeka wang voor je nana, voor je bayo anga sasa. Ja. Je verstand toch? Natuurlijk. Ananga dat demande bezig. Dat demande bezig, ja. Maar dan anokan taki wame jumpo op atopi man e jumpo op taki am go hetze sma op. Dat want dat idee in dienst voor een tra entiteit. Ja? Ja. Want die tak over tripartite overleg, dat want taki dem sluit die aan na pe vakbeweging de figo jiu mene dat pe de go poti esa tafara. Ja, maar dat maar zelf nou vakbeweging maar dat. Juist atopi man. Atopi man, ja. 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 Zo. Maar dat je go hetses maar op. Terwijl een groep bij de die betekent de initiatief dat zonder vakbeweging de go takken naar president. En die de go de is oppositie naar president. Ja. En lukusa na resultaat die de na die. Ja. Je verstaan. Die de na die a resultaat na alla onderwijzer, dus de leer misanga, de leer masara, nanga de ambtenaar, je is 2500 kolo. Tanga November. Simulanga. De pensioenman, het is 1800 kolo. Ja. Dus lanti wakamiti, omdat lanti sabi pe asu e quincy fa taranga. Je verstaan. Boita unom verwaar de tu 1800 kolo. Want dat 1800 kolo, naf de sociaal zwakke gezinnen. Ja. Kansarme gezinnen. Je sabi toch dat af de man dat die de man de verdient weinig en zo. Ja. Dus in een pot dat kawang, uno bruya. Je verstaan. Dus dan ino kan kon amindir de sma die be wandu bonsani, de kontrai baster de, iko infiltreer, iko versiek asani, iko trowe kriolin ina watraf des ma di matori. Ja, want hier maar sargabo. Ik zei taki toch? De man die bezig onderhandel. Ja. Tede may onderhandel asan ego na wamang ebopal. Na a groep de may takanga de srevi. Ja. Lanti de na wasi, ik zei taki na vakbond na de trama da matrasi. Ja. Na eerste plaats dan mo begin lukutak sana budget. Laat luku sami abi fuji uno. Ja. Want je begrijpt dat if je 20 golu, ina kan je 25 uit. Dus jere no. Je grabador ito. If ma een feest. Ay. Ja. Ja. Dan berikan tak jere no. Dis na nya di min prata nga dis na sopi di min prati. Dat de anya dat ik ba.
Moro no de da pemio feneji. Dus dat hij. Dus dat Maar yang, hoofdzaak yang. En dat. Iedereen. En dat na zijn eigenlijk. Laat ik dat hier een beetje naar disi. Ja. Dis uganji uno. Ja. Maar ook toen de matak hier no. Elektie tak hier, mijn kies 2500. Ja. Toch de man Euroko enzovoort. De pensioen 800. Voor 60 moe. Maar in dat 60 moe. Samen begrijp ook toe. De vakbond man leg uit ook toe. Samen bij de bezig. Ja. In dat 60 moe. De moet dan takkie naar de regering. De man evalueer, sang corrigeren, sang kassetti. Dus dat zijn stil. Maar de man gewoon een lange go Maar luku. zo, maar mi op een punt. Point of correction. Ja. Mi etak disi en metantaken. Dat in a 6 maanden disi, dat de vakbondsleider moest go voeden de workomen op. Ook toe. Ja? Go leerde man van de man kan overleven in crisis. Want in elkaar libasan is koi fenomeen die masalanti. Ja. Yes, koi fenomeen. Dat sa individu e doji inserefi nanga en gezin. Voor zorgen dat alibif de kop chimoro betere. Dus dat hij. Ja? Yes, dat hij. Want in elkaar stong, isabito. Dan je playa bani, je chibri mai tuda doro. Je verstaan. Dat hij nog kan doen. Nee. Dus im go doen asani. En zo asane sepel ga grona de chief you to in haar gezin. En sepel go met mama toe. Dat kere no mi da, oso mi bora lees ik ba. Gruntu mek ik ba lasani me wakti brekte de check mota skoro. Maar ik ba bor 10 euro. Ja. Dan, mi tek 2 uurtjes. Dan ga ik even de tuin spitten. Ja. Dus dat hij Ja, maar go doen zeggen. asani. Je verstaan. Ja, natuurlijk. Omdat afasoi luku pasani. In dat programma die zie. Hoe we tak ook toe. Dat de onderwijzer en onderwijzeres, die liggen naar president, hoe we vinden dat hij de mag gedrag de boom. Ja. Heel netjes. Juist. Heel netjes hoe we gedrag, hoe we dat gaat horen toe. En Sanko bleek nu, de man legt bepaalde zaken uit, zijn het true. En hoe van programma die ze tak ook dat als onderwijzer of onderwijzeres in leggen juiste zaken. En een voorzitter voor als leg uit, naar BVLS, leg uit mevrouw Mangre, Ja. leg uit ook toe dat keren nog. De man tak overal 1000 golusan de man hou in. Maar de man tak nou abe de wan 10 wika. Want 10 wika is toch wan lees ook toe. Ja toch jereja. Ja, dat ook stop toe. Jereja. Aso die arregeren dis betri aan toe. De ba wa los ma ventak arregeren disi. E kot de money. Terwijl ten tijde voor Masara hoefie van de leen. Hoefie. Ja. Isabi toch want 10 wika be pai. Se lo anga de man be ko overeen. Da amoniat best meer uit over 2 jaar. Ja. Maar isap fades ma be karas aan loons voor ogen. Nee toch. Daar is het toch. Es geen loons voor ogen. Nee toch. Na atewi kaye Ja. chisi ma de ma aksi taki musa passe si Ja. 2 jaar temio pai. Ja. Dus a 2 jaar ko eindig net daar regering die zelf Beijing. Ja. Isabi toch? Nee, stop. Dat a stop, dat is ma venta ka regering die se kot de money. Nee. Terwijl aan het ruim nyama mona fesi. Aleki, als ik Simon zou het tak nou 2.500. Ja, Baka ik Simon, ja. daar maar tapu. Nee, noem tak de maar tegen jou. Maar dat is hij. Nee, de no tak de ma koti money. Nee. Zijn er nog opslag in kiezen? Nee, ano Nou, wat opslag tegemoet komen in is nou dat wat tegemoet Ja, komen. toch. Ano opslag. Nee. Opslag dat wat ik dat je is gewoon beschikken nee, anu tak je money verander. Dus dat hij. Isabi toch? Dat hij. Maar atarawan sa de meji yo she tapa slip. Dat zijn Europa. Ja Dat zijn toch? Europa. En daarom moet ik, hoe moest leg uit, hoe moest mekoshi, dat sa efsa en een voorzitter voor wie we en als mevrouw Mangre, o leggen we uit, de moest leg Ja, uit, ja. sanatorium. Hoe arken? Wat er gaan we? Ja, dat we archamis. Laat mij beginnen te zeggen dat de mensen die schreeuwen dat ze lid zijn van de organisatie, dat het geen leden zijn van de BVL en de ALS. Ik praat over mijn organisatie. Het is makkelijk om aan de kantlijn te staan en kritiek te leveren. Wanneer je misnoegen wil uiten, is er een forum daarvoor. En misschien is het goed om te zeggen dat de grondwet de ruimte biedt dat er ieder lid mag worden van elke, dan praat ik over onderwijs van elke vakorganisatie. En de BVL en de ALS is niet de enige vakorganisatie, er zijn 9 onderwijsbonden. Nou, de aanval op mij is gericht, dat zijn soms persoonlijke dingen, zoals er nu fake berichten worden gelanceerd dat ik uitlandig zou zijn, terwijl leraren hier staken. Dat wordt door niemand hier gezegd. Maar het wordt gewoon geaccepteerd, dat wordt verdeeld, dat wordt allemaal verspreid. Maar laat mij zeggen, de BVL en de ALS zitten niet nu. Ik zit al
23 jaar in de vakbeweging. En wij hebben ook gestaakt. Maar het is altijd ordelijk geweest. En aan staken gaat er een proces vooraf. Uiteindelijk, als je iets wil, moet je met degene die het kan geven, met die gaan praten. Maar alleen maar op straat schreeuwen gaat niet helpen. Als er een ruimte wordt geboden door een regering. We hebben ook maanden gestaakt, we hebben weken gestaakt, maanden gestaakt. En als de regering een ruimte biedt om te praten, dan moet je komen praten. Dus er is geen enkel arbeidsgeschil. Wanneer er een arbeidsgeschil is, dan is de eerste stap die je doet, je schrijft een brief naar de regering, naar de werkgever. Als daar geen gehoor aan wordt gegeven, dan ga je dat aan de president richten. Wanneer er geen gehoor wordt gegeven, zeg je gaat de actieparool uitzetten. En je grijpt niet altijd direct naar het uiterste middel op straat gaan. Het wordt meestal opgebouwd. Je gaat misschien met de leden praten, wat is een actieparool? Nou, wat we nu zien, mensen zijn op straat gegaan, leraar, en het is een goed recht om te protesteren, om je misnoegen te uiten. En ik zeg, wanneer je iets wil, dan moet je aan tafel komen. Dan moeten we praten, maar je moet ook kijken, wat de regering kan bieden. Het is geven en nemen. Dat is onderhandelen. We hebben speciale trainingen gevolgd voor collectief bargaining. Je staat niet op een blauwe maandag op en je leert onderhandelen. Ik heb 20 jaren meegelopen om vandaag voorzitter te kunnen zijn van een gerenommeerde vakorganisatie. Dus dingen komen niet uit de lucht vallen. Het is mensen een goed recht. Het stakingsrecht is verankerd in wetgeving, behoudens de beperkingen van de wet. Dat is dat recht, zo is het genoemd. En tegen de leraren wil ik zeggen, er zijn 9 onderwijsbonden. Wij doen altijd ons best, zoals meneer Snijders heeft gezegd. Laat mij u ter herinnering brengen dat het in geen 50 jaar geen enkel vakbondsleider gelukt is om de secundaire voorzieningen voor leraren te regelen. Precies 25 mei vorig jaar heb ik in een crisisperiode voor alle leraren, en dan mogen ze gaan kijken op hun SZF-kaart, wanneer ze bij de tandarts nu zitten en vrije tandheelkundige behandeling krijgen, dan zeggen ze niet dankjewel mevrouw Mangere. Ik verwacht het ook niet van ze. Ik doe mijn werk en mijn moeder heeft me altijd geleerd. Doe goed en zie niet om. Dan krijgen ze een vrije tandheelkundige behandeling. Ze hebben hogere klassenligging. De permanente educatie was vorig jaar door de regering bevroren. Ik heb het gedaan gekregen dat alle leraren, 11.800 leraren vandaag, 7% van die permanente educatie mogen krijgen. En dat is eigenlijk een verkapte loonsverhoging. 7%. Ze hebben een afstandsonderwijs gehad, dat heb ik afgedwongen van de regering. Ze hebben gehad de permanente educatie. Wat er is gebeurd, is dat ik de regering had gevraagd om het met TWK te betalen. Maar u begrijpt dat TWK ergens ophoudt. En dat is eigenlijk wat er is gebeurd deze maand. Die TWK is gaan ophouden. En dat heeft gemaakt dat mensen minder zijn gaan ontvangen. Maar het is niet zo dat de regering 2,5... Want ik hoor ook dat mensen zeggen, ja, de regering heeft 2.500, maar ze hebben 1000 gulden afgetrokken. Dat is absoluut niet zo. De 1000 die ze hebben gehad was die TWK. En we hebben geprobeerd om die TWK verspreid te geven, zodat er niet te veel geld in omloop was. Dat is wat we allemaal gedaan hebben. Dus wanneer leerkrachten soms denken, we doen niks. We zijn hier op continue, zijn we bezig met de regering te onderhandelen. En we hebben altijd voorstellen, maar je moet ook kijken, er is ook een gelijkheidsbeginsel. Wanneer je iets vraagt voor leerkrachten, dan komt het ook alle ambtenaren ten goede. Dus de regering heeft ook een hele grote hap hierin om dat uit te geven. Want als je leraren geeft, is straks nog een andere bond op de stoep. We hebben toen gezegd, laten wij in georganiseerd verband gaan kijken wat we kunnen doen om alle ambtenaren iets te geven. Iedereen voelt het. Ook wij weten dat ze voelen. Maar ook de leraren voelen het en dat weet ik ook. En ik ga u zeggen, ik heb tot nu toe niet, althans ik ken het ledenbestand van mijn organisatie. Ik heb tot nu toe niet de klachten dat mensen zeggen van ik schrijf me uit en ik ga niet. De leden zijn vrij om lid te zijn. Leden zijn vrij om niet lid te zijn. En als je niet tevreden bent, is het je goed recht om je uit te schrijven. Wij gaan niemand dwingen. Er zijn nog 9 andere vakbonden. De grondwet geeft ook de mogelijkheid om andere vakbonden op te richten. Laten wij kijken wat de resultaten zijn die mensen hebben neergelegd. Ik heb vorig jaar in DNA, een paar maanden geleden, gepleit voor de belastingvrije grens. Ik had zelfs gevraagd voor 10.000. Er is door de regering 7.500 gegeven.
Dat leraren nu ook gebruik kunnen maken van NOB-fonds die door de vorige regering was stopgezet. Daar mogen ze ook geld gaan lenen om verder te studeren. Dat zijn allemaal resultaten die ik neerzet, wat ik heb verwezenlijkt als voorzitter van de BVL-NL. En als dat niet wordt gerespecteerd, als dat niet in dank wordt afgenomen, so be it. Ik heb ermee leren leven en ik wil het voor de record niet zeggen. Dit is de legacy van mij als voorzitter van de BVL-NL. En leden hebben altijd het recht. En niet-leden, zou ik zeggen, word eens lid van de organisatie. En dan weet je hoe het reilt en zeilt binnen een organisatie. Dank u wel. Dat doe je aan missie taki. Maar je sap taki ja boom takaratisma. Ja. Ja. Wisatisma. Mhm. Samak motto. Dat als korruptie die je moet leren. Je nou een opvoeder. Dat je leer apching. Famus go om nanga moro bijisma. So te respecti am abi. Dat zo apching dat hij pre-operatie. Dat hij kosa president. Ano kanto. No. Of if na julek mama. Dat jupje da operatie de karapje taki. Meisje kom even wat voor me doen. Dat kost je. Je vindt een boom? Nee. In offenen een boom. De kan teka desert. Want als sansam je soru no me kushi. Taki. En if you look op boom. De shita kwa leer missie. Dena minder depching. En het is zo opgelegd. En de man make a film. Dus sana hard disi. Zo scoren bij Sint Bernadette School. Oh, oké. Je verstaat. Nou, Dus, ja toch. Dus dat je begrijpt dat je no in attentie dat we leerden ching. Waar ome sane seti over pesten op school. Dat je leren om ching voor pest. A edeman va kondere. U archi. Zo, dat doe je ushi en uyere. Dit nog kan, God forbid. Dit is onkan. Je nog kan doen als aan het lek opvoeder. Ano kamo. Maar zeg maar, als aan sam zie dat en daarom ik dat toch. Uno begin dat is van ja, 2 weken geleden beleg uit. Ja. Voor de onderwijzer de mij gedrag deed. Ja. Maar ik zie die zelfsa. Ja. Dat dat no, dat nog kan. Dit nog kan. Nee, ano kan. Nee, maar en soms maar de terawai go pur terawana skoro tak im kondu mee. Nee, dat Im nog kan. kosani. Fu zijn de. Nee. Terwijl de vak en wat lof desma ano let fu vakbond. Nog erbij? De no a pai contributie. No. Dan no that's man is isabi toch. Minus op van mijn kaarten, ara. Ja, want mevrouw Mangre legt uit ook toe, bepaalde theorie. De mij legt uit over Tivitori. Ja. Mangre dat Alasan City. Ja. Dat hier kunde. Ome jari no man no be man. Alasan City. Ner kusu serf no be man zitten. Ook toe lichtkosten, hoge lichtkosten tegen Atoso. Ja. Asma zit alle dit door. Dus dan vraag ik me, Suma even te lee of Suma even te juiste theorie. Nee, want dit is maar wat terken aandacht. Mensen zijn soms een beetje emotioneel. Ja. Isabi, je hebt sommige mensen. Je moet arti man, lukumang met tanta kasani. Altijd je plan je libi. Ja. En in mori kan het dat je abunting na swatchi ting. Ja. Dat altijd die man doet beroep. Dat een budget aan precies. Daarom ik de mij leren. En nog erbij, het zijn opvoeders. Ja. Budgettering, je moet sabi toch. Ja. Want na je moet leren met naar budgettering. Ja. Zo werkt het. Ja toch? Ja, tuurlijk, ja. Dus dan, unom charu schrijf zo. Want we doen leki na juru, de ma juru moet buitenland. Fuko worko jawano sernaman. Allemaal zijn namen. Bueno. En het is eerlijk, ja, na echt milo miscontrera. En nou type, in een tak roep contre. Kijk, sap saipsa, want man kon leg me bepalasan uit. En daarom, mi moest tak atorisi. Mi moest tak atorisi over Friedsam Mark, de mijn karing, Brunsi Woyo. A Brunsi Woyo. We moest tak atorati. Ja, de man go terug vergeef dat het. Ja, toch, want ja, bepaalde man, ik go dat hits des maar op. Terwijl, als aan de, in arki precies was aan de man is bezig voor
renoveren, de mama renoveren sanape, voor mooi apres dape. Soma wakti. Je graag Meneer Kotimo. Mhm. Omdat in de tijd, i ap son smatok, na fa ama libi de, Dati, na so ama denk tak tarama de. dati, Dus attendi de man dis be make de money da mai barika tak ona so, dus dat so wan takru money ka make jaso tu. ja, Barika tak a man de renovere hotel, ja, ama wan wan mooi aanzicht, dus pot kokoro da pene Ja. sungu moro. ja. Maar de minister voor OW spelen in. Dat jere no, dat me kwa mooi wat er zei. Ja, masanat masagamo. Ano taka minister DC, kanga idee dati. A idee dat be de lange ting ba. Mamonyang, Juist. amonyang, Want bepaalde mannen sabi, maar masaragami ka leg het eruit. jere Sabi ja. toch? Usaba tendi Masara Abrahams. Bramovic be de minister voor OW. Ja, Ja, da mataki vanaf centrale bank dape, gua wo yo sei. gomiti woyo, dus Ja. Brunswijk woyo bo Ala da man. ini. Alas man. Dat de bo me kwam biji wat er zei, want de mabe ga doro sei Bilem kodre de na bego. Belem. Bilem. Vertel maar toch. Ja, de mame ga bilem. Heel delegatie bego. Ook apiste finisi se van de minister. Alle man die. Ja, Gwena bilem. goluku fasa Goluku. ne sani. Want in bilem, boom voor ding. Sabi, ya wan po presada mai ka doka. Ja, Doka na wo yo sei da pa bilem. En maar renovera san mooi. A wo yo tang. Wo yo zit netjes. Maar hij kan go lek toerist. De gos don neti dape. Da poke play. Je nyami Asia. ja. Alles wat geweldigheid dape. Dus wat- Zo dat we omeke. Dus nga yere ja so. Dus mi deka dat ook kom. Ja. So, ma yere ja. Dat is maar de toerist de kom. Mhm. Da male ama yere tak ye seri fasa ne kwasi bita. Dat ben ik erbij. Da ma ba a toerist de ba ya kwasi bita chagwe. Ja. Je verstaat. Ja. Ook. Dus het wordt een trekpleister. Ja. En daarvoor is mogen toerist. En na Ja. toerist de go kan. Wie is toerist nog go? Wie is user if you want je kan ook toerist de eigen land. Ja, van zijn mooi masargamo. Je Ja. kon net die doen dat je poker play. Alles Ja. aan de. Ja. Dat is doen en awoyo. Niet dat awoyo en verdwijnt. Awoyo komoro netjes. En Komoro netjes. Mooi. Ja. Betegel mooi de mij zeer de zandape. Ja. Maar natuurlijk, je moet start, je moet beginnen. In Beijing. Want if je libas aan zo, als aan nog een paar nasi moro toch, hoe zit dat zo Nee, niet om zeta Je sani. loopt kondre toch? Na mooi wat er zie. Je toch mooi toch? Ja. En dan kan minister dat hier no, moet doen dat en je zie, de schrijfman die zie, of de schrijfman dat die sanguina pilem, want die zou Goluku Doga. doga. de Ja. man go dape, next nog gebeur, na de man te konu na de sma say say dape, luku no, de man was sera sanja casino man. Maar de Next nyama is- mona fesi. Maar next no serie. De man nyama mona Ja, fesi. Isabi, ma isap soma tok. Isap fosi to bet na pata puku tok. Mhm. En te de man konda man amatak jongen. Rote me kwa moni jongen. Ja. En dan me waja torang arut. Ja. Lever tak nemi o duasa na posiso. Ja. Dan me fire arut. Dus dat hij. Na dat heb Dat heeft ze. Maar je ziet, alle de mannen en de man sabi. Alle de man sabi, de man sab, amaralis heb ook toe. Iya. Want van wie amaralis er bego, Iya. Polukatora Abrahams go. Alle de mannen, ja, her delegatie. go. Ala de man go. delegatie. Her Na delegatie go. bilem, misabete. Ja. En boek voor mij vergita sanati. Dat de man go lugu doka. En de man shidak pat doka siret. De man kom baka. Ja. Next no do. No. No, next no do. No amasi, minister Noor Mohamed, jouw rekening. A gebied dape, na flanti. Iya. Na lanti. Na lanti Lanti pres. tak mi kan asana blunsi wo maar af lanti. Ja. Lanti tak wo zitten netjes. Amana tak ook toe au de idee of trajari nee. Nou een plan om zitten kon netjes. Ja. Dat allemaal ka binnen brede dape. Ja. Maar kan seren sani maar op een nette manier. Nanga a gebied moest mooi. Want toeristen kan kooi die dape. En wansan mim takete. Mhm. Dape be de fosi KNSM stegen. Ja, maar zeker bij dat. Ja. Ja. Na KNSM babe. Ja, ja. Inwan biji maatschappij die ko worgo inwan kondere te egwe anomak char not gwe. Nee. Asa e liba baka na flanti. Ja. En da lanti jia ruimte takika op o woyo dape. Mhm. Mano wo moderniseren ji. Suma no wan ka fesi mi Dus gado. dat is toch. Suma sa fen bunda taka no wan bung. Dat is. Do meki sma ke troe krioli inu watara. Mhm. Fum de tegen a regering. Ano kama. Me Ja. kuke batu. Ja, want kijk, er minister want takanga is mas, maar hij legde uit, no do. Minister want takanga you. En dan minister leg je bepaalde zaken uit.
En if you no de eens na een bepaalde toren, dan kan leggen minister, uno kan doen zo, want alle ideeën heb je toch? Ja. Alle idee. Maar if je tak nou, meneer, go tak aan en meneer moet op dat. Meneer, apprecie, na flanti. Na lanti. Dus Na powerplay de ino man. go doa sanati. No make no maar hitsi op. Meneer, de mama make mooi en Joseph op profiteer van zijn wat van kom mooi. Is een mens mogen dat pego koi. Ja toch. Ja, En goed. you make more money. You make more money toch? Want, hier ja, fa situatie dit. Te wans mij ga brusi woyo. Ah, maar nee, want go ben. Nee toch. En libif dati. Tamo wanga brusi woyo. Na tamo wanga bij wan viri. Ja. Of zo. Ja. Maar ta san seti. Dan amoro san eseri. Alla sane sei. En dat you kan brengen. You business uit. Zeker weten. This Zeker weten. this nou was an if common sense. Ja, ja. Je sabi toch? Ja. En ik besap dat die boomvroeg des maar schreef sang eu zeer sang ape. Wanneer zeker de ga bilem buluku. Sang de man doet dat na woyo si. En va doka si eruit. En boomvroeg massa was aan die. Dat dape na een gevaarlijk mooi sani. Woyo de, a doka de, ik ga kori teki fatu. So, maar dat Ja. teel ko moro fara. Mm. De shitak bepaalde san heb sa want daar kering go doro. Not ne story Nee, ara. nee, tuurlijk De niet. mai hara atrain go doro. Ja, ja, ja. Want de first kan uno atrain doro ta Nikeri. Ja, ja. A food basket. Zo betaki. Ja. Ja. Dus de shitaki anoletori de Nee. mai panya landelijk. Landelijk, ja. En de magwa paradise. Want to presida pa Nikeri de magwa nga food basket. Pika bayu. Dagelijkse feierkarasani. Eerste levensbehoefte. Ja. Tegen een redelijke prijs. Ja. Dus no man en nak you dape. Isabi toch? De kan bij i ala de nyang 40% goedkoper Ja, dan maar- in de winkel. Maar het moet ook zo, tak en toe, ano lanti. Nee, Ile ano mani lanti lanti. no pot no was eens dape. Nee, lanti money no dape. No. Na bedrijfsleven. Ja. Want a regeren die ze predik taki. Hij werkt samen naar het bedrijfsleven. Ja. Voor kak moto uit de crisis. Dat is En alasan sa you edu in gorotaku. Im ab sociala ini. natuurlijk. If a social deel no de inasan sa edu. Ano abi warti. Nee. Je Ja, verstaan? ja. Dus de man doet de best. Ja. Je verstaan? En you serefi moest proberen. Voor do you best. Ook toen naar osso. En dit geldt voor degene die is staat en make desani. Make jezelf economisch weerbaar. Sobuso. Trusiani na grom. Pranuansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dit naplek wan jaja sarna man. En wan jaja sarna uma. En sobuso lanti taki. If me e waka 500 meter, dan land e waka 500 meter commit you. Ja. Dat je fena jepi. En mine na masara dignity dambo. Ja, maar sra wagambo, pos mi tapu, want mi serp dan sportman, mi lobby bal, voetbal, en dan mi lazy en mi jere, tak Henk ten Katen, nou senamang, Ja. ama jep nacho. Mhm. Winter, want winter na trainer, ama een assistent trainer. Maar dat was er na man toe. Hij was een nama toe. Ja, En je dat begrijpt wel. dat ik den Kater ben de assistent voor Rijkaard toen, volgens mij, in Ja. Barcelona. Ja, ja. Bije ama Ja. ama work on to Dus- bije ploeg. Je begrijpt dat ik natuurlijk vanuit het programma die zie, je verwelkomen man, Henk ten Kater. Je hebt nang, want hij ziet toch bepaalde man in het dossier, loopt nang. De man de atina juiste Ja, ja, prijs. en dan maakt dat ook toe dat hij kon je pi, want volgende week zijn naam moest deel hebben. Mooi zo. Ik raad het ook. Maar ja, volgens mij tapu leksam tak ik ba. Kita kanga sernamang uno trove doti tap strati. Deka nak tapi bosu dak yuna mo sernamang yun net dot yu kondre. En met aki grantangi te ontralis baka. En hij bije altijd daar osso. Get up, stand up. Stand up